Dit is helemaal geen woord, wat is dit? Sono Lisbeth e ti amo Italia. Het land dat mijn hart heeft veroverd is Italië. De grote liefde van mijn leven. Ja, Italië geeft mij het gevoel dat ik daar gewoon een beetje hoor of zo. Altijd als ik daar rondloop, dan denk ik, ja, nu klopt het. Ik kom daar thuis eigenlijk. Ik ben onlangs 5 weken naar Florence gegaan om de taal te leren. Maar ik moet wel zeggen dat na 1 of 2 het Italiaanse leven me behoorlijk heeft ingehaald en ik de lessen een beetje aan de wilg heb gehangen. Dus dat is een proces. Dit is helemaal geen woord, wat is dit? Precipite volissime volmente. Maar wat betekent dit, jongens? Er is een gezegde inderdaad, het gaat over the sweetness of doing nothing, il dolce far niente. Dat is wel wat Italianen goed kunnen. En wat ik slecht kan en wat ik dus heel goed kan in Italië. En dat hoop ik daar ook een beetje beter te gaan leren. Pasta. Nee, dat kan natuurlijk niet. En dat ziet het land uit. Ik drink überhaupt geen koffie. Dat is ook vloeken in de Italiaanse kerk. Maar daar kom ik dus altijd goed mee weg. Italianen denken echt dat ze doodgaan als ze zuivel na 12 uur eten. Na het ontbijt. Dat kan echt niet. Dan worden ze helemaal zenuwachtig van de gedachten.